Botacorda Burna Boy, Botacorda é evento heavy de Sunsplash, nós temos de 28 eventos que também traz outro conceito aqui para nós na Corsal. Dia 28 de dezembro, caminha novo nunca visto na Corsal, Urban Festival bailável, nunca batendo com na Corsal. Pois nós temos Carmela Cuchamaira, que também explica nos de evento dia 28 de dezembro. Bom início com nós. Dank pela invitação. Conta-nos, o que tem 28 de dezembro? Dia 28 de dezembro próximo, nós vamos ter nosso primeiro Urban Bailável concerto com nosso line-up com Rei, com Monarch, Ataniro, Earsize, Doughboy e Jay. E a noite aí, nós vamos experienciar nosso artista que tem o nome Desire, A Night to Remember. Nós estamos em ênfase com a noite que nós vamos ter macht de perder. Nós vamos ter general, VIP single, VIP tafels. To be happy, nós temos 1000 florin para 4 pessoas. Nós temos boter, acesso para parqueio e hostess. To be successful, temos 1400. Também para 4 pessoas, também temos direito de boter, parkeer. Een hostess. En als laatste hebben we dan ook nog To Be Loved. Dat zijn privécabanas. Daar zijn er maar 12 stuks van, dus je moet snel zijn. Dus explica me o que você privé cabanas, que não tá, precies. Dus we hebben zeg maar de VIP-deck. En bovenaan de VIP-deck hebben we cabanas gebouwd. Dus gewoon zoals je die cabanas kent, weet je wel, mooi gordijntje, mooie zittingen. En die zijn voor 6 personen. Je hebt daar ook je tafel met 2 flessen. Omdat we het festivalcenter kleiner hebben gemaakt, hebben we zeg maar binnen het festivalcenter ruimte om te parkeren. Dus de mensen die VIP-tafels kopen, kunnen binnen in het festivalcenter parkeren. En dan kunnen ze direct het dek op. Het dek hebben we deze keer ook voor de stage gezet. Dus je hebt zeg maar de beste zicht vanuit VIP. Que nós também convertir Festival Center de uma noite Desire, heavy, lovely. Mais compact. Ok. Que mendi, tu renessa award, que mendi nu e fiesta na kuda tindi Burna Boy, Sunsplash. Que mendi tá evento na ku único, gostava conhecer único de ena aqui. Dus bosaki que também guardavo. Mas como andei com Earsize também tem com sua banda para mim bem na Corsal, tá? Não, é também tá de 2 dias, mas na Caribbean também Earsize estava até. A outra trombeta também vem com sua banda. Nós tínhamos Jay também vem com banda. Botin Ataniro com banda. E Rei também com banda. Também nós queremos enfatizar com Rei, Ataniro, Doughboy, ele vai ter 45 minutos de performance e Jay e Earsize ele vai ter 1 hora de performance. Que meni tour é kan dica nan DJ e Earsize shonan nós não por perder. Como você anda pensa em evento na aqui para Corsal, está chiquito, então você anda bem com ideia na fabuloso para 13 para o povo de Corsal, como eigenlijk zijn we gewoon naar events aan het kijken van wat zouden wij zelf leuk vinden, wat vinden wij zeg maar nog leuk daaraan. En we kijken ook een beetje van hoe de line-up zit, wat voor artiesten we zijn en hoe kunnen we zeg maar het beste geven aan die artiest en ook het beste aan het publiek die komt. Net als bijvoorbeeld als je naar een Earsize kijkt, hij heeft urban, nummers die je als urban kan categoriseren en je hebt nummers die zeg maar bailabil zijn. Dat is ook zo bij Jay. Hij heeft zijn urban liedjes, hij heeft zijn liedjes in het Nederlands, maar hij heeft ook zijn liedje in Papiamento die bailabil zijn. En daardoor heb je zeg maar die mix van urban en bailabil. En toen hadden we zoiets van, oké, we gaan het nog combineren door daar Doughboy aan toe te voegen. We gaan het combineren om daar Ataniro aan toe te voegen, want die geeft ook zeg maar een sfeer aan het feest. En dan hebben we natuurlijk Ray met Monarch, die ook gewoon helemaal geweldig is en die ook echt goed in de sfeer kan krijgen. Waardoor je een opbouw krijgt van artiesten om de avond gewoon helemaal geweldig te maken. En vanuit daar dat we met die artiesten bezig zijn, dan beginnen we aan de line-up en dan gaan we kijken, oh, wat vinden we bijzonder, wat vinden we mooi. We gaan zeg maar, mijn man en ik gaan ook altijd naar festivals en concerten in het buitenland. Dus zeg maar ook in het Caribisch gebied. En we kijken daar van, oké, hoe doen zij de VIP? Wat hebben ze daar? Wat is hun service? En dan proberen we zeg maar van te leren om dat hier ook te introduceren. Zodat we gewoon feesten hebben waar iets nieuws is. Correct. Ja, nós também não ficamos de bula vai voor.
Nós te queda no nosso mesmo país, Ja. desfrutar e evitar outro não também bem nosso país bem desfrutar. Ja. Assim, nós estamos vendo o de hopi ene já foi, Yeah. também nada bisa na mes comporta isla assim chiquito, Correcto. por da base tá llama of hala atenção de hopi promotor artista não que bisa ei, me não que tem corso of matende si pero me também que performance, me também que mak me para mim me sei, okay. One more to the list. Hope great. É bailável, bastante vai ter dance floor a par, passo hoje em dia, nós tour está, é festa natura para vir a concerto, que me bota para o aqui canta, mas essa aqui está bailável. Ja. Pues, como está dance floor daarbij? Eigenlijk vanuit de VIP single hebben we zeg maar het gedeelte gewoon wat als dansvloer bestemd is. En daarnaast zullen wij ook blokken hebben waar we dansers, professionele dansers op laten dansen. Dus als je het idee hebt van ja, maar het is urban, het is bailabel, wat moet ik verwachten? Het voorbeeld wordt al aan je gegeven. En daarbij geeft het ook sfeer om dansers te hebben. Weet je, we proberen echt een leuke show en iets bijzonders neer te zetten. En dat gaan we natuurlijk ook doen. We werken met Massive, dus je weet gewoon het lichtwerk, de sfeer, creatie gaat ook helemaal... Não tem dúvida mais, né? Não tem dúvida mais. Vamos preocupar que você. Agora, que hora o evento está começar? Porta dan abre 7 horas da noite e evento dura de 7 horas para 1 hora. Nós pedimos bem a tempo, possamos nós sair com o rei e rei está começar a trempar, do show não, possamos não ter para nenhum cantiga de rei. Todo artista também tem surpresa com a atuação, dus nós mesmos não na altura de ainda que surpresa está, pero stay tuned, possamos ele bem dilante, pero nós debemos do tempo. Vou mencionar o artista que vai ter. Ataniro, Rei, Doughboy, Irsais, Jay. Jay acabou soltar um Correto, Jay tem concerto sold out na AFAS Amsterdam. Concerto hopi, pero hopi bonita, priceless, full sold out. Dus, nós vragen we dan mensen mesmo costumbre we aan ticket, para você também desfrutar de a noite que você não tem mag de perto. Tem mais boa para comprar ticket online também, sim também pode. Correto, punta na venta, da van den Tweil, mensen caminada, 24 uur uit de muur, ticket point. Van de Tweil, wacht even. En www.28.events. 28 wordt geschreven gewoon letter chiquito, botan je ticket compra online. Ne punta na venta mencionar também, bopo compra ticket hard copy. Dus diegene que bisa nome que me carti de mi man, ne punta na venta mencionar, posambo como bosan ticket, bosan diegene demo sama. Ok. Mas ela gana bosnan, bosan cabe evitar para ter mais coisas que bosan quer agregar. Ja, ik wil ook nog zeggen, hou onze Instagram in de gaten, weet je. Daar zitten alle updates op. Weet je, word lid van onze Instagram. Ook via onze website kan je aanmelden voor onze nieuwsbrief. In de nieuwsbrief heb je ook allerlei updates als wij leuke acties hebben. Met bijvoorbeeld discounted tickets of dergelijke. Dan kan je dat allemaal via de nieuwsbrief krijgen. Dus het is altijd goed om op de hoogte te blijven van wat BT Ocho Events doet. Daarnaast wil ik jullie nogmaals uitnodigen. Weet je, we gaan weer iets nieuws doen. We nodigen jullie allemaal uit. We hebben jullie verrast met Burna Boy. We hebben jullie verrast met Caribbean Splash. En met deze gaan we jullie ook zeker verrassen. Het is iets wat je niet wil missen. Dus bij deze koop je kaartje en dan zien we je 28 december. Yes. Bom, mas danke. Zo na bosan mesa tende no laga essa que passa bosan voorbij. En que acaba de conhecer com um bom evento, um bom rincado de outro, bom conceito, que me andi, como você encarte, para você não ir não conta você. E também nós carregamos para a mesa não, você não chama 665-9363. Reservar uma mesa para botar dentro. Desire, a night to remember. 28 Events te presenta The Urban Bailable Event con live on stage. Irsais, Jay, Ataniro, Ray, Doughboy y el DJ más hot de momento, DJ Crocs, DJ Grizzly y naturalmente Passende lugar, MC Chris Shrek. Busca bocarci nel punto di venta locale in 28 Events, Jewebs 28 di dicembre na Curaçao Festival Center. Desire.